Hoe gaat het aan de zee? Ja, het gaat geweldig. Onze single De Parelvisser is heel erg goed opgepakt. En ja, deze keer staan we in hart voor muziek. En daar zijn we natuurlijk uiteraard weer heel erg blij mee, hè Chris? Ja, tuurlijk. Wij vanmiddag hebben we een heel schitterend optreden gehad. Hele lieve mensen, allemaal dragen ze het Nederlandstalige lied een heel warm hart toe. Daar zijn we kei blij mee. Er is zelfs een album in zicht. Alleen we gaan nu 1 keer tussendoor met een single komen en dan komt het album. Speciaal. Hey, welke single gaat het worden? Ja, dat is nu nog, daar zijn we over aan het denken. We hebben een feestnummer klaar liggen, een zigeunerachtig nummer. Maar we hebben ook een heel mooi nummer klaar liggen en dat gaat over een engel. En we zijn nu in dubio van welke single dat het gaat worden. Dus... Ik wil toch wel even weten wat het verhaal achter die engel is dan. Een klein beetje? Nou, het gaat erover dat iedereen, hoe slecht het ook gaat in het leven, iedereen heeft wel een engeltje op zijn schouder zitten die hem eigenlijk overal naartoe leidt. Meer willen we nog even niet kwijt. Ik zeg gewoon, dat wordt gewoon een nieuwe single. Dat denk ik. Ik denk dat dat een nieuwe single wordt. Ik ben er bijna van overtuigd.